Geachte voorzitter, meezittende. Zoals we allemaal een paar weken geleden op het nieuws voorbij hebben zien komen, bood onze minister-president zijn excuses aan voor het slavernijverleden namens de gehele Nederlandse regering. Ik vraag het u nu en het antwoord zal zeker simpel zijn. Voorzitter, meezittende, waar bood onze minister-president exact zijn excuses voor? 20 minuten en 10 seconden duurde zijn excuses maar liefst. In 20 minuten en 10 seconden zei hij sorry. Nee, niet sorry. Hij bood zijn excuses aan voor het slavernijverleden. Maar hij bood zijn excuses niet aan Lemuel. In 20 minuten en 10 seconden had onze minister-president het niet over het feit dat er een drastisch verschil is tussen Lieselotte de Vries met haar mooie blauwe ogen en haar lange haren die wel goud lijken en Lemuel de Graaf met zijn mooie kroeze haren en zijn ogen donker als de nacht. In 20 minuten en 10 seconden bood hij zijn excuses aan dat Lemuel nog steeds geen bijbaantje heeft, omdat Lieselotte met haar mooie blonde haren hem telkens een beetje voorzit. Onze minister-president bood zijn excuses niet aan Lemuel. De jongen die elke dag uit zijn bed stapt met het gevoel dat hij zichzelf moet bewijzen. Ik ben beter dan Lieselotte. Ik heb langer gestudeerd dan Lieselotte. Ik heb betere cijfers dan Lieselotte. Ik beschik over betere kwaliteiten dan Lieselotte. En maar dit is niet het ergste. Hij hoort al op een kleine leeftijd te beseffen dat het niet uitmaakt dat hij beter kan tellen, dat hij beter kan schrijven dan Lieselotte. Toen jij met je vriendjes en je vriendinnetjes aan het spelen was, zat hij daar alleen op de schommel. Na te denken waarom zijn beste vriend aan hem vroeg waarom hij in een olieketel was gevallen. Want als het neerkomt op een actieve bijdrage leveren aan de maatschappij, een goede baan hebben, je ouders trots maken, financieel onafhankelijk zijn, dan komt het neer op melanine, dan komt het neer op huidskleur. Hij heeft elke dag als hij opstaat en jij net je bedje verlaat om een nieuwe dag te verstaan de druk van de wereld op zich. En dat allemaal terwijl hij weet, ik ben net zoals Lieselotte. Ik heb dezelfde rechten als Lieselotte en toch word ik anders behandeld en toch moet ik harder werken. En toch, als ik er wat van zeg, krijg ik, Lee, kom rustig over mijn kop heen. Alsof mijn woorden grof door de bocht klinken. Ik ben niet boos. Die boze jongen hebben zij gemaakt. Alsof het ze niet uitmaakt dat ik ook maar een mens ben. Alsof het niet uitmaakt dat ik ook voor hetzelfde sta. Lemuel heet hij. Lemuel de Graaf. Ja, de Graaf als in de slavennaam de Graaf. Telkens als jij zijn naam uitspreekt, spreek jij zijn voorouders ook aan en zeg het harder. Laat zijn voorouders weten dat hij het uit de strijd heeft gemaakt. Dat hij alsnog slaaf is van zijn eigen gedachten, slaaf is van zijn eigen huidskleur, maar geen slaaf van de Graaf is. De Graaf, schreeuw het, totdat de pijn die de slaven hebben geleden het eindelijk waard is. Ziet u? De excuses van onze minister-president duurt 20 minuten en 10 seconden. Maar het leed van Lemuel duurt een heel leven. Dus ik vraag u opnieuw, voorzitter, meezittende. Waar bood onze minister-president in 20 minuten en 10 seconden exact zijn excuses voor? Dank u wel.